We staan hier in Sumar bij het Dwarfshoes. Normaal is het de hele simmer dicht, maar dit hier hebben ze een simmercafé. Laten we eens even binnen. Mooi voor. My bad. En hier staat, de grote man, zo ik zeg ze, achter een, heel mooi dwarshoes. Edwin Brugge, jo, binnen hier de beheerder. Het Simmercafé, waar komt dat bij? Nou, dat is eigenlijk ontstaan in de vakantie van ons. Dat hebben we toen bedacht. En het weer altijd Simmers altijd dicht. En nu is het, gewoon lekker even. Zo, voor de mensen in Sumar en omkregen. Met mensen omgingen, dat vind ik echt, dat is echt mijn ding. Ja. Mensen bij elkaar brengen, dat vind ik ook heel belangrijk. En oud, jong, alles met het dwarfs is voor iedereen. Zo. Dus jong en oud. Zo. Smakelijk. Dank u wel.